Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Smurf, wat een gigantisch toneelknutsel. Weet ik, Smurfin wil het allergrootste toneel voor een toneelstuk op Smurfendag. Ja, dat klopt, grote Smurf. Er is een groot toneel nodig voor mijn heldendicht. Een Smurf voor elk seizoen. Mijn stuk volgt het leven van een doorsnee Smurf door lente, zomer, herfst en winter. Voor zo'n lang stuk heb je haast een jaar nodig. Daarom heb ik het een beetje ingekort, dichter. Weet je... Kom, dichter. Als producent moet Smurfin het toneelstuk smurfen zoals zij dat zelf wil. O, Smurfin, kijk eens wat veel confetti voor de wintersneeuwscènes. Heel indrukwekkend. Zijn alle bloemen voor de lentescène al geplukt? Eens kijken. Ja hoor, de andere smurfen zijn het nu aan het doen. Even controleren. Wat bloemen betreft weet ik precies wat ik wil. La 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 la. Deze vindt Smurfin vast prachtig. Bedankt baby, alle kleine beetjes helpen. Met die rivier achter ze zitten de Smurfen muurvast, Grijntje. Ze hebben geen idee wat ze overkomt. Ha, krijg die smurfen eerst maar eens te pakken, Gargi. O jee, ik moet iets doen. Eens even kijken. Als ik het zeg, vallen we aan. Ik ben er al klaar voor. Goed, wegrijpen ze. Ja, dit keer zijn jullie erbij. Ja. Ja! Rennen, Smurfen, dit is je kans! Oeh, laag bij de grond, ze blauwe femme fatale! Zeg, Smurfin, je hebt ons gered! Dit is niet de eerste keer dat die smurfenmeid ons belachelijk maakt. En ik heb haar persoonlijk toch wel gemaakt. Jij? Tja, toentertijd leek het een goed idee. Weet je... Ik wilde iemand maken die de smurfen vertrouwt, hè. Eens kijken. Een beetje zoet, een beetje zuur. Niet te duur. Gelukt! Ik heb een smurfin gemaakt! Al heel snel vond een van die goeddoeners mijn smurfin. Precies volgens plan. Natuurlijk werd ze met open armen ontvangen. Kom maar, meisje, rustig. Je bent nu bij je vrienden. Ze wisten niet dat ze voor mij werkte. Tim-tidam-tidam-tidam. Hallo, tovenaars. Gargamel, hoor je me? Nou, dat werd tijd. Waar zit je? Toen ze me van haar succes vertelde, plannen we onze sabotage. Inclusief de overstroming van het Smurfendorp. Smurfin, laat los! Smurfin! En dus werd ze berecht. Er is zoveel bewijs. Spreek op. Waarom wilde je de dorp laten overstromen? Ik moest het doen van Gargamel. Gargamel?
grote Smurf vond het zielig voor mijn kleine klikspaan en gebruikte zijn ellendige toverkunst. En nu, met alle kracht die ik bezit, wordt Smurfin een Smurf met heel veel pit. En mijn geweldige gemene Smurfin bestond niet meer. Dan stel ik jullie nu voor aan de nieuwe Smurfin. Hallo, jongens. Hallo, Smurfin. Welkom terug. Het is vreselijk droevig eigenlijk. Zo zonde van al die slechtigheid. Wauw. Ongelooflijk dat Smurfin echt zo gemeen en slecht was. Kan je er niet weer omtoveren? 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 Maar natuurlijk perfect! Greintje, jongen, ik heb zojuist het allerlaagste, meest doortrapte plan van mijn hele leven bedacht! Maar Smurfin, je moet het publiek geven wat het wil. Alsjeblieft, Bril Smurf, daar heb ik nou echt geen tijd voor. Oh, Smurfin, dankzij papi Gargamel moeten we nog bloemen plukken voor het stuk. Oh jee, de show kan zonder bloemen niet doorgaan. Ik ga het zelf wel even doen. Als ik dat stuk produceerde, wisten we tenminste nu al wie de hoofdrol zou hebben. Vast en zeker, Bril Smurf. Hoewel ik moet zeggen dat ik vind dat Smurfin het uit Smurfen doet. Eigenlijk zouden we haar speciaal in het zonnetje moeten zetten als het allemaal achter de rug is. Oh, deze bloemen zullen op zo smurfig prachtig staan. Ik moet nu terug en vertellen. Nee zeg, wat voor een geur is dat? Zo'n mooie bloesem heb ik nog nooit gezien. Lieve kleine hapkruid zal me snel een heel boeket van smurfen bezorgen. Laat me los, laat me los. Je voelt je straks heel anders, kleine klikspaan. Zodra ik je weer in jezelf verander. Oh nee, kan gemeld niet doen, niet doen. Dat doet hij wel. En als ik straks klaar ben, blijf je voortaan altijd van mij. Nog een mespuntje, beste poeder, en we kunnen beginnen. O, toverspreuk, werk goed en vlug. En geef me mijn Smurfin weer terug. Kijk nou eens. Het gaat fout. Ze is niet veranderd. Smurf zijn dank. Oh nee, grijp haar. Hoe kan dat nou? Ik snap het niet. Ik heb de instructies toch opgevolgd. Misschien moet je nog wat meer doen, Kagi. Wat dan? Misschien moet je deze bladzij omslaan. Echt waar? Wat heb ik toch een pech! Maar wacht, ik geloof dat je al het nodige hebt gedaan. Op deze bladzij staat dat de Smurfin weer in zichzelf verandert wanneer ze beschenen wordt door het licht van de volle maan. Van de volle maan? Maar dat is vannacht! Oh, het was vreselijk! Echt vreselijk! Ik kon nog maar net ontsnappen! Oh, die snertovenaar. Ik zou hem graag op zijn smurf slaan. Bif, baf, poef. Smurf zei dank, je bent veilig. Maar al tovert Gargamel Smurf in smurfigheid weg, dan kunt u dat toch weer terugsmurven, grote smurf? Ik denk het niet, rustige. Je kunt die smurfige spreuk maar één keer uitspreken. Als Gargamels plan geslaagd was, waren we Smurfin voor altijd kwijt geweest. Oh, mijn smurfen. Het idee alleen al. Kom, kom, huilsmurf. Alles liep goed af. Laten we Gargamel vergeten en weer aan het werk gaan. Ten slotte, de show must, smurfen. Ja, dat is gelijk. Hier zijn alle kostuums voor het stuk, Smurfin. Ja, en de pruiken en de hoeden. Oh, mijn smurfen, wat is dit snoezig.
Het lijkt wel op een lelijke oude vodderbouw. Smurfin, hoe kun je dat nou zeggen? Ik weet het niet. Wat maakt het uit? Die hoed kostte me een hele dag. Nou, en? We hebben het allemaal druk. Waarom vertrek je niet en laat je me met rust? Oudje, wat is er met haar? Oh jeetje, waarom deed ik dat? Oh nee, Gargamel's spreuk, het werkt! La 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 la. Grote Smurf, grote Smurf! Ogenblikje, Smurfin. Snel, oh snel! Ik ben weer helemaal mijn oude Smurf. Ik kom aan, Smurfin. Smurfin? Dat scheelde niks. Het moet hier toch ergens zijn? Aha, daar is die. Smurfin, Smurfin, is alles goed? Smurfin? Ja, grote Smurf, wat is er? Wou je me spreken? Oh nee, niks aan de hand, echt niet. Weet je het zeker? Maar natuurlijk. Daar. Alle Smurfen wat vreemd? Meld u, Gargamel, meld u. Ja, Smurfin. Ben terug. Perfect, perfect. Kom onmiddellijk naar de grote eik. Oh, mijn lieve, lieve Smurfin. Dit is te mooi voor woorden. Geloof me, Gargamel. De goede Smurfin is voorbij. Wegwezen, vlooienbaal. En heb ik soms iets van jou aan? Nee hoor, helemaal niet. Je bent weer de ouwe. Ik breng je wel naar het dorp. De Smurfen liggen nou lekker te slapen. Weer een vredige ochtend in het dorp. Kip in de haas en er is nog zoveel te doen. Wat is er dan, mijn kleine Smurfjes? We moeten Smurfin spreken, maar niemand kan haar vinden, grote Smurf. Oh, kijk eens wat een smurfig spiegeltje ik op haar tafel vond. Nee, zeg, aan de binnenkant is het nog mooier. Ze vindt het vast niet erg als ik het eventjes van de leen. Kunt u haar wel vinden, grote Smurf? Ja, we smurven geen stap zonder haar. Als je wilt. Ze is vast even een ochtendwandeling aan het maken. Die ellendige stekels. Doorlopen. Het dorp ligt even verderop. Dat zeg je de hele nacht nou al. Jeez, ik weet toch zeker dat het hier was? Ik snap het niet. Ik wel, geloof ik. Alleen een smurf kan het dorp vinden. En zij is geen smurf meer. Zij is jouw dinges. Tot straks, Kari. Ik heb genoeg van deze wilde smurfentocht. Oh, mijn arme voetjes. Misschien is het dorp die kant op. Oh, hou toch op. Wat heb ik nou aan je als je... Smurfin. Oh jee, als ze ons samen zien is het feest voorbij. Kijk, hij heeft er weer. Snel, kleuters, we moeten er redden. Oh, help, help. Haal me hieruit, idioot. Stil, Gargamel. Ja, Smurfin, is alles goed met je? Smurf zei dank dat jullie me vonden, anders zat ik nu nog vast. Laten we wegsmurven. Luister, mijn vrienden. Ja, dat is heel belangrijk. Koppen dicht! Zo, wat is het probleem? Nou, ten eerste, wij kunnen niet oefenen tot jij de hoofdpersoon kiest. Ik ben nog vrij. Bril Smurf is altijd vrij. Ja, hij maakt toch geen kans. Oké, Brilly, jij hebt de rol. Bril Smurf? Nee, nou helemaal niet. Mogen
Kom, kom, zij heeft de leiding. Precies, ga maar oefenen. Ik houd me met andere dingen bezig. Oh, waar is hij nou? Ik heb hem toch hier laten liggen. Hij kan toch niet zomaar weg zijn? Is er iets, Mervyn? Natuurlijk niet. Ik was alleen maar een beetje aan het opruimen. Dat is wel nodig. Wat een slagveld. Mijn spiegel! Hoe durf je op de stenen? Maar ik heb hem alleen maar geleend. Ik wilde hem echt niet. Eruit, eruit, allemaal! Wel heb je ooit. Wat is hier aan de hand? Nou, Smurfin doet heel erg vreemd. En erg onsmurfig. Misschien is die productie iets te veel. Hoezo te veel? Wij doen al het zware werk. Nou, er is iets mis. Maak je geen zorgen, Smurfjes. Je zult zien, morgen als het stuk voorbij is, zal de Smurfin weer helemaal de oude zijn. Hallo, Gargamel, meld u. Oh, jij kleine overloopster. Het verbaast me dat je nog tegen mij durft te praten. Oh. Er zijn andere problemen dan jouw grote teen. Die smurfen ruiken onraad. Ik kan die komedie niet lang meer volhouden. Er moet een manier zijn om mij naar dat dorp te brengen. Het moet. Nou, tovenaar, je hebt toch wel een spreuk of zo? Dat is het. Ik gebruik toverkunst. Kun jij grote smurfslaboratorium in als hij er niet is? Dat komt voor elkaar. Gaan we dan nu toch eindelijk dat stuk op smurfen? Nou, wat is grote smurf nou? Die moet hier toch ergens zijn? Mika, een dankje. Daar is hij. Precies waar ik hem wil. Oké, Smurf, het is showtime! Vanavond een Smurf voor elk seizoen! Yeah! Dank u, dank u. Gargamel, meld u, meld u. Zomer, herfst, winter, lente. Wij kamperen graag in tenten. Soms valt het weer een beetje tegen. Ik krijg je nat pak van de regen. Ik zei een nat pak van de regen. Hé, hey, dat zijn wij. Kalm met die regendriftige. Doe er maar donder, wortel bij. Voorzichtig, Smurfin. Dit is heel erg gevoelig spul. Ik doe mijn best, Kali, maar we hebben haast. Dat stuk duurt niet eeuwig, hoor. Al goed. En nu nog maar kikkersleet. December brengt ons kille dagen. Dan mogen we ook cadeautjes vragen. Bibberende bevers, nu komt de finale. Zo eindigen wij met wintervlokken in dikke truien en warme sokken. Het stuk is klaar. Ik moet nu terug. Ga maar. Niets kan mijn spreuk nu nog tegenhouden. Zoals je wilt, Carrie. Ja, het begint. Ik zie het. Ik kan het voelen. Ah, mijn eigen publiek. Jij, hoe vond je het, Boutige? Nou, Brilsmurf blijft Brilsmurf, maar de effecten waren prachtig. En die smurf is verantwoordelijk. Gefeliciteerd, Smurfin. Jouw stuk was een smurfig succes. Oh, bedankt, grote smurf. Oh, je gaat toch niet bescheiden doen, Smurfin? Kom op, smurfen. Hoera voor Smurfin! Hoera voor Smurfin! Hoera voor Smurfin! Wat moet ik nou toch zeggen? Oh, dit was toch niet nodig? Nee, echt niet. Grote smurf, kijk! Alle smurfen, wat is er? Het
Kijk in de pruimen, kijk! Oh, alle smurfen, dat is de slechte smurfin. Verrassing! Dat is zo wist. Dit is de allermooiste dag van mijn leven. Och, kon ik maar hetzelfde zeggen. Hoe kon je ons dit aandoen, Smurfin? Ja, we waren jouw vrienden. Ik deed alleen wat Gargamel wilde. Kunt u niets doen, grote Smurf? Helaas niet. De smurfigheid is voorgoed verdwenen. Onze Smurfin heeft ons voorgoed verlaten. Ga achteruit, Grijntje. Deze goudsmakende vloeistof is erg explosief. Als jij het inschenkt, mag ik wel heel ver naar achteren. Zeg, Gargamel, ga je ze echt tot goud omsmelten? Oh jee, schatje. We bewaren de dikste voor het avondeten. Maar baby, kun je toch wel sparen? Maar die heb ik nodig voor het testen van mijn formule. Dat doe je niet, Gargamel. Dat kan echt niet. Ach, en ik ben bijna klaar. Nee, niet doen. Ik verbied het je. Wat nu weer? Oh nee, wat gebeurt er? Ze is weer helemaal zichzelf. Grijp haar. Oh nee, mooi niet. Ik haat haar. We zijn zo blij dat je weer terug bent, Smurfin. Ik ben ook blij terug te zijn, huil Smurf. Maar ik dacht mijn smurfheid voorgoed kwijt te zijn, grote Smurf. Dacht ik ook. Maar blijkbaar was je eigen smurfige goedheid van binnen zelfs te sterk voor Gargamel. Dit geeft mij inspiratie voor een nieuw toneelstuk. Het heet Een Smurfin voor elk seizoen. En voor altijd, hè, Smurfen? Ja!